Crème de la crème van de KNFPS-hengsten hier in ons midden. Maken opwachting, stappen even rond. Er is net zo vol onder de hand. Weer paracetamol en een pleister en dat is het. En we hopen maar dat het er heel bij blijft. Ja, maar dan ben je wel paraat. Zeker weten, ja, maar we zijn maar meer. Maar en als je hem staat te Gerry hier zitten, ga je hem dan even over de hindes? Overal. Vanzelfs. En over de mensen die hier langs rennen. En over hem. En over alles even. Nou, ja. Wat ga je hem over u dan? Van nou, daar rennen ze weer. Hoe gaat het maar hier? Met mij is het goed, jongen. Wij kennen daar van de kei aan. Ja, ik ben in kolenschilder, hè? Ja. Ben ik nog. Doe ik. Maar ja, goed, mijn stappen doe ik voor ze wat oors kennen. Dus ik heb ik eens een Fries schilderen. En dat is een beetje uitrand naar dit, hè? Ja. Op een gegeven moment heeft er nog eens een peer en nog eens een peer. En heeft een komke en een bekertje en een pansje. En dan, ja, langzamerhand is het... Best dikke hinderman. Attentie Ronald. Krijgen. Hier met een keepje? Nee. Nee, meer waren we de standjes zien staan. Ja. Hier de leuke steentjes? Ja. Jawel. Wat wil je hem dan ha? Nou, gewoon even zien. Net echt dat we ergens om ziekie. Je komt natuurlijk ook op festivals en zo. Is het publiek hier nou ook heel oors? Ja, dat is wel natuurlijk. Ik bedoel, op een festival meer jeugd. Hè, nou ja, meer pilsjes, drank en al dat soort dingen. En dat is hier natuurlijk, voor zover wij weten, niet. En genoeg applausje voor jezelf, het beste publiek ter wereld.